Welkom allemaal. En we zijn vanavond hier gekomen voor de lezing van Sonja en Gert-Jan. Die weer een fantastische reis hebben gemaakt, zoals de meesten hebben gevolgd, ook online. Maar zij kunnen natuurlijk zelf het veel beter vertellen. Dus ik geef heel snel het woord. Ze zijn een beetje zenuwachtig, dus ik hoop op een klein aanmoedigingsapplaus. Sonja en Gert-Jan! Ja, welkom iedereen. Het is zo leuk om zoveel bekenden te zien van onze lezing vorig jaar, maar ook heel veel van ons, heel veel nieuwe mensen. Die waar ze vandaan komen. En ik wil een speciaal welkom heten aan onze oudste fan. En dat is Riet. En Riet is 93. En ze heeft voor vanavond een uitzondering gemaakt, want ze gaat nooit weg s'avonds, maar voor ons heeft ze toch de moeite genomen om te komen. Welkom Riet. Ja, we vinden het erg leuk, nogmaals, dat jullie hier zijn. En we gaan vanavond een klein beetje vertellen over de reis die we gemaakt hebben het afgelopen jaar sinds september. We gaan niet alles vertellen, heel veel staat op internet op onze blog. Achter in de zaal hebben we wat kaarten en wat stickers weggelegd. Dus als je zegt van ik ken die blog nog niet, neem een kaart mee. Of als je het gewoon leuk vindt om een kaart mee te nemen of om een sticker ergens op te plakken. Mag ook. Maar we gaan gewoon van start, want anders gaan we door onze tijd heen. En Yvonne bewaakt de tijd, hè? Ja, we zijn dus onderweg sinds september, eigenlijk sinds oktober 2019. In de komende slides gaan we ook even laten zien waar we allemaal geweest zijn in die tijd. We laten ons Afrika-avontuur, wat ver daarvoor was, laten we even buiten beeld. Maar dit is in ieder geval wat we fulltime... Grotendeels van het jaar gereisd. Ja. Van de Sahara in Marokko zuiden, tot de volgende plaatje. Oh ja. Tot het Noordkaap. En van IJsland tot Armenië. Nou, zo hebben we heel Europa van noord naar zuid en van oost naar west doorkruist. En onze My Lady is nu in Armenië staat ze in een loods, goed bewaakt. Ja. Nou, hoe wij onze route bepalen, dat is voor sommige mensen ook wel eens een vraag van, ja, hoe ga je nou op pad? In eerste instantie pakken we de reisgidsen erbij. Hier staan er een aantal die hier beschikbaar zijn in de Nobelaar. Dus als je zegt van ik wil ook zo'n reis maken, de Nobelaar heeft een heleboel reisboeken en anders zijn er allerlei reiswinkels en atlassen en zo te koop. Zo doen we dat. Lonely Planet is een belangrijke bron, die hebben we digitaal en sommige op papier. Dan gaan we de hoofdlijnen uitzetten. Ja. Dat doen we, dit is de kaart van Turkije waar je een aantal punten op ziet staan. Die halen we uit de Lonely Planet of van tips van mensen die lokaal bekend zijn. Die zetten we dan op de kaart van het land waar we zijn. En dan gaandeweg verdwijnen er sterren. Want dan zeggen lokale mensen van nee, daar moet je echt niet naartoe. Dat is helemaal niet zo mooi zoals ze het zeggen. En of dat is veel te veel toeristen. Nou, daar gaan we dus niet naartoe. Want dat zegt meestal al genoeg. En zo plannen we het eigenlijk, hè? Een beetje van dag tot dag ook. We weten eigenlijk, 's ochtends weten wij sowieso nooit waar we s'avonds slapen. Die kaart die ik net liet zien, dat is een offline kaart. Dus we hebben geen internet nodig om te kunnen navigeren. We hebben ook geen papieren kaarten. Tot nu toe hebben we geen papieren kaarten gehad, alleen hebben we nu wel gezegd, we willen wel weer papieren kaarten hebben. Dus daar zijn we nog een beetje zoekende in van hoe doen we dat nou. Maar vervolgens navigeren we wel op Osmand, op een offline kaartsysteem. En als we boodschappen gaan doen, dan pakken we Google Maps er ook wel eens bij. En soms pakken we ook Google Maps erbij, maar daar komt straks nog een voorbeeldje van. Ja, en wat we ook doen, ik zei net, we weten eigenlijk nooit waar wij s'avonds slapen. We hebben 2 apps op de telefoon, Park4Night en iOverlander. En dat zijn apps die worden gevuld door mensen die aan het reizen zijn. En die hebben dan een mooie plek gevonden om wild te kamperen, want het gaat bij ons met name om wild kamperen. En dan kun je dus daar naartoe rijden en dan beslissen we van hier staan we of nee, dit is toch niet zo wild als we geschreven hebben. Dus we gaan ergens anders.
Dus zo bepalen we onze en we weg. bepalen ook de review. We kijken ook goed naar de reviews van die plekken. Dus is het veilig, is het mooi, is het, nou ja, wat dan ook. En dan, als we aan het rijden zijn, hebben we onze spot op het dashboard staan. Die legt heel de reis vast via een satellietnavigatiesysteem. Nou, die hele reis wordt vastgelegd, die zie je ook op de kaart die dan we vervolgens maken. Hier zie je de kaart van onze reis. Maar het is ook een soort van verzekeringsapparaat waarmee we ook berichten kunnen sturen. Mocht het zijn dat we ergens vastzitten of in een onveilige situatie zijn, dan kunnen we altijd met die spot communiceren zonder dat we telefoonontvangst hebben. Dus we zijn altijd veilig. Dat vinden wij. Want je drukt op die knop en dan komt er waar ook de wereld hulp naar je toe. Ook als we wandelingen maken, nemen we die ook mee, dat apparaat. Stel dat er een van ons tweeën valt, je weet het nooit. Dan krijgen we hulp. Dus voor iedereen die zich zorgen maakt daarom, geen zorgen. Het gaat altijd goed. Nou ja, dit is het eerste deel van de route die we gedaan hebben. Door Europa, Italië, Balkan en Griekenland, Noord-Macedonië en Bulgarije. Daar gaan we nu maar iets over vertellen. Ja, en ik wil jullie alvast even meegeven dat we een paar dingen eruit gelicht hebben uit de landen. Want we hebben zoveel gezien en zoveel gedaan. Als we het allemaal willen vertellen, moeten jullie echt 3 dagen blijven. Maar je kunt ook op je gemak alles teruglezen op onze website. Van alles wat we gedaan hebben is er een blog geschreven door Gertjan. En met foto's en filmpjes. Dus in een regenachtige dag is dat misschien een mooie invulling. Dit is de route die we door Italië gedaan hebben. Dus van noord naar zuid tot aan Napels en toen weer omhoog. En dit is een indruk van hoe we Italië binnengekomen zijn. De Colle di Tenda is een bergpas tussen Frankrijk en Italië. Die eigenlijk alleen maar met de motor of met een 4x4 te bereiden is. Maar daarom wel heel leuk om te rijden. Er zijn 12 haarspelbochten naar boven en 48 haarspelbochten naar beneden. En dan zijn ook echt haarspelbochten. Dus op bepaalde plekken was het toch wel spannend. Je komt precies op het goede moment met je verhaalschap. Deze haarspelbocht heeft 3 keer steken om er doorheen te komen. En dan hebben we nog niet eens zo'n hele lange auto. Dus met een camper moet je het niet proberen. Of met een grote truck. Nou, laat het nog even doorlopen, schat. Wat je ziet in de vallei was er een bosbrand aan de gang. En deze vond ik wel leuk. Die heb ik eigenlijk speciaal voor Heinrich ingezet. Kijk, mooi, zo'n helikopter die dan uit een tankwagen zijn water haalt om daar nog even te gaan blussen. Ik vond het een hele tricky operatie, maar blijkbaar wordt het op deze manier ook gedaan. Ook deze gaan we weer. En Italië is 1 openluchtmuseum. Het is echt fantastisch wat je daar allemaal kunt bezoeken. We lichten er gewoon een paar steden uit, een paar mooie dingen. Rome, het Forum Romanum is dit. En de Pantheon. En nog een plaatje van het Forum Romanum. Nou ja, ga gerust een keertje naar Rome zou ik zeggen. Dan kun je het met eigen ogen zien. Dit is Firenze. Met de Duomo. En de beroemde David. Die moesten we natuurlijk ook zien. Die is echt prachtig. Ja. Als je er goed naar kijkt, dan je kunt er echt een uur naar kijken. Het is helemaal uit de marmer gehakt. En de ogen, ja, er zijn ook andere delen, maar de ogen. Ja, gewoon door. Dit is Siena. Siena hebben we eigenlijk bezocht omdat ik daar heel lang geleden Italiaans geleerd heb. In de zomervakantie. En Gertjan wilde toch wel zien of die school wel echt bestond, waar ik hem toen 2 weken voor in de steek heb gelaten. Is ook Siena nog. Ik wilde per se de scheve toren van Pisa zien. Die had ik nog nooit in het echt gezien, dus we zijn nog even langs Pisa gereden. En ons in het toeristengedruis gemengd. Het was
oktober toen we er kwamen, maar het was nog steeds hartstikke druk. Ja. Blijft druk. Ja, en de natuur is natuurlijk ook prachtig. Wij zijn reizigers die proberen de natuur en de cultuur te combineren. En ja, dit is in de Appenijnen. Hebben we heel veel gewandeld daar. En je ziet met mijn wandelstokken, die ik altijd meeneem. Daar hebben we echt lange tochten gemaakt in Italië. Ja. En ja, dan heb je hele mooie vergezichten. En mooie aangezichten. Ja, en dit is, ja, dan ga je ergens overnachten en dan, ja, zo ziet het er dan uit. Er is niemand in de buurt. En dat, ja, dat is waarvoor wij reizen eigenlijk. We sloten Italië af met de Dolomieten. We waren eigenlijk verrast dat we in een Duitsstalig gebied terechtkwamen. Ja, mensen die al in Italië geweest zijn, die weten dat, maar wij waren niet van die Italiëgangers. Dus alles was ineens in Duits. Dat was echt heel, heel bijzonder. We hebben 8 weken in Italië rondgetrokken. Ja. En die Dolomieten zijn ook zo spectaculair. Moet je kijken wat een pieken. Ja, hier stonden we vlakbij, hebben we geslapen en dan 's ochtends waren allemaal klimmers. Die gaan dan, die zie je daar dan op die dingen klimmen. Dat doen wij niet hoor. En natuurlijk, pizza in Napoli. Ja, daar zijn we speciaal voor tot in Napels we zijn tot in Napels gereden en we hebben in Napels een pizza in Napoli gegeven. Ja. Dus, en als toetje? En als toetje natuurlijk. In Italië hebben we ook lieve mensen ontmoet. Dit is een foto van een vriend van mij toen ik nog studeerde in Gent. Dus echt al heel lang geleden. Met zijn vrouw en die huren elk jaar een huisje in Italië. En zij volgen ons ook op Facebook. En ze zagen dat we in Italië waren. Dus ik kreeg een berichtje van, zullen we elkaar eens terugzien? Nou, het was 40 jaar geleden dat ik die man nog gezien had. En hij mij natuurlijk ook. Maar het was super gezellig. We zijn daar een paar dagen gebleven. En het is een soort van adoptiekleinkind wat ik gekregen heb. Een Nederlandse familie die naast ons stond op een camping in Italië. Ja, waar we nog steeds contact mee hebben. Ja. Waar ik ook geholpen heb om wat probleempjes aan zijn auto nog op te lossen. Of zijn camperbus. En toen gingen we de Balkan in. Totaal ander gebied dan Italië. Met natuurlijk ook mooie vergezichten en lieflijke landschappen. Maar ja, een beetje Oostenrijks is Slovenië. Slovenië is ook heel mooi van natuur. Heel veel meren. Ja. En prachtig, de zee, de Adriatische Zee is dan ook weer prachtig. Met kleine Venetiaanse stadjes en mooie haventjes. Is dit ook nog een Slovenië? Nee, Kroatië. Volgens mij. Iran is dit. Nee, dit is Slovenië. Ja, we hebben er zomaar wat dingetjes uitge... Dit is Piran. Dit is Piran. Ook goed. Ja. En het is gewoon een mooi plekje. Ja, daar hebben we heel lekker gegeten. Ja. En ik ben ook degene, ik zoek meestal de spots uit om lekker te eten en te drinken. En daarvoor gebruik ik vaak TripAdvisor of gewoon Google. En hier had ik toevallig een blog gelezen over die stad en daar had iemand geschreven van het is een super lekker restaurantje. Dus dat hebben we uitgeprobeerd. Voor weinig geld. Ja, dat is ook niet onbelangrijk. Maar we moeten het met een beperkt budget doen, dus ja. Dit is het Nationaal Park van... Staat het? Ja, dat op de vorige plaatje staat. Dat staat niet op de goede plek. Maakt niet uit. Dat kunnen mensen mooi invullen. Dit is nog steeds het National Park. Dit is Pula. Pula, met een, ook mensen, oh ja. Want het is wel leuk aan deze landen, want veel mensen hier in de zaal die zijn daar ook geweest. Hè. Volgend jaar wordt het veel spannender hoor, als het leuk zijn. Dat hoor je aan het eind van de lezing. En Zagreb, Kroatië. Ja, dat is een heel mooi nationaal park. Het Una National Park in Bosnië. En dat ligt eigenlijk vlakbij het park van de Plitvice-meren in Kroatië. Alleen het voordeel van dit park is dat er niemand komt, bijna niemand. En Plitvice-meren, dan loop je dus in file. Maar het ziet er net zo uit. Dus we hadden die tip gekregen van een reiziger onderweg en daar hebben we ook een paar nachten gekampeerd. We zijn er ook langs de rivier gereden. De rivier is een grensrivier. Ik heb er ook bij geschreven, heftige oorlogsherinneringen. Want daar zie je ook nog wel overblijfselen van de oorlog van de 90e jaren. En vooral ook dit soort overblijfselen.
dat is wel heftig aan Bosnië en Herzegovina, dat er toch heel veel nog zichtbaar is van die verschrikkelijke oorlog in de 90 jaren. Ook Sarajevo. We hebben uitgebreid bezocht met een gids, Ado. Ja. Nou, die jongen die heeft dus zelf de oorlog meegemaakt. En hij vertelde dat hij het eigenlijk fantastisch vond, want dan hoefde hij ook niet naar school. Dan hoorde hij van, oké, we mogen thuis blijven. Ja, het is de beleving van een kind blijkbaar. Als de stad aangevallen was, dan hoefde hij niet naar school. Ja. Dit zijn ze noemen ze de rozen van Sarajevo. Dat zijn dus eigenlijk herdenkingsplekken, hè, waar de mortier is ingeslagen. Ja. En dan hebben ze dus die spetters, dat is van hars, Ja. rode hars. De kaart van Sarajevo met daaromheen het oranje gebied is waar de vijand zat. Sarajevo ligt in een kom tussen de bergen en die werd eigenlijk van alle kanten af werd die gestookt. Op een gegeven moment heeft men een tunnel gegraven onder de startbaan van het vliegveld om de stad te bevoorraden. Dit is de tunnel. De Tunnel of Hope. En die kun je dus nu bezoeken en dan kun je ervaren hoe dat moet geweest zijn als je daar met je eten en zo, dan brachten ze eten van de ene kant naar de andere kant. Dit is Mostar, de opnieuw herbouwde brug, want die was ook in die oorlog helemaal verwoest. En dan kom je in een wat meer lieflijke omgeving, Kroatië. Kroatië ligt een beetje om Bosnië-Herzegovina heen. Dat is een beetje een aparte situatie, maar Dubrovnik is dan een hele mooie stad in het zuiden van Kroatië. Daar hebben we ook een paar dagen, daar hebben we toen een appartementje gehuurd om even bij te komen van alle indrukken. Om even een paar dagen rust. En dan hebben we de stad bezocht en nou ja, toen hebben we daar ook de voetbal gezien op een heel groot scherm in Dubrovnik. Ja. Dit is Montenegro. Zijn we heel kort, nou zijn we niet kort geweest, maar wel kort kunnen bezoeken omdat we toen problemen met de auto kregen. Die komen later nog. Ik heb aan het eind even wat samengevat wat we allemaal hebben moeten doen om de auto weer nog rijdend te houden. Het is gelukt, dus ze rijdt nog steeds, onze My Lady. En dat hopen we dat het op deze manier ook blijft. Maar dit zijn wat plaatjes van de fjord van Kotor is het voor mij. Oh. Ja. Oké. Dit is ook nog dit is de Montenegro, toch? Ja, dit is het Lovća National Park en dan het mausoleum van Niegas, een of andere volksheld die helemaal verheerlijkt wordt. Bovenop die berg in de sneeuw was het toen. En toen kwamen we Albanië binnen en dan wilden we nog wat boodschappen doen. En ja, sowieso kopen wij in die landen, koop je heel vaak je boodschappen onderweg, want grote supermarkten kennen ze dat niet. En nou, dat was het eerste contact met de Albanische vrouw. We hebben een paar eieren gekocht en toen kregen we zomaar gratis wat mandarijnen erbij. En ja, dan probeer je met elkaar te communiceren. Nou, dat lukt natuurlijk niet, want wij spreken geen Albaans. Maar met Google, we hebben heel goed leren googlen. Want die Google Translate, dan kun je iets vertellen en dan kunnen zij het lezen of horen. En op die manier voer je wel gesprekken. Het gesprek duurt iets langer dan normaal, maar je komt er wel aan uit. Ja. Dit is groeien. Ja. Dit was een heel mooi bezoek aan was het in dat kasteel? Groeien kasteel. Ah, ja. En dit was die man was de bewaker van een soort heilig huisje daar. Heiligdom. Ja. Heiligdom. En hij heette ons welkom in het Italiaans. Hij sprak Italiaans. Een paar woordjes. En wij ook, dus dat maakt het ook weer een stuk makkelijker. En hij zei toen wij binnenkwamen, maakt niet uit van welk geloof je hebt, iedereen is hier welkom. En het mooie is dat we 2 foto's gemaakt hebben van hem. Eentje met Sonja en eentje met mij. De linkse foto zie je hem naast een afbeelding van een islamitische geestelijke. De rechtse foto met een afbeelding van Christus. Dus het is echt ook in diezelfde ruimte wordt de universele godsdienst beleefd, zeg maar. Dat vonden we heel mooi. Dit kennen jullie, hè? Jullie zijn daar geweest, hè? Tirana, de hoofdstad van Albanië. Daar hebben we niet zo lang vertoefd, want het was, Tirana was een beetje op de schop, hè? Er was werd heel veel hersteld en dat was gewoon niet fijn.
We hebben daar wel de markt kunnen bezoeken. Ja, die markten, ik vind dat fantastisch, hè. Die dat allemaal uitgestald is. En een mooie moskee. En een mooie moskee heb ik daar bezocht. En dat is een natuurgebied in Albanië. Het water is gewoon zo blauw als op deze foto. En ze noemen het ook de Blue Eye. Is ook natuurlijk een heel toeristische attractie. Wij waren daar helemaal alleen, want we waren daar niet in het hoogseizoen. Maar dit is, heel mooi om te zien. En je kunt er prachtig door het achterland van Albanië heen rijden over wat minder verharde wegen of onverharde wegen. Helaas, het is goed gegaan, maar met de reparatie die we hebben gehad, is het maar net goed gegaan. Maar het bleek is achteraf. Niet meer aan denken, het is gewoon goed. En dit is, dat was eenmaal in het zuiden van Albanië, Butrint. Ja. Dat is een oude Grieks, Romeins, Byzantijnse stad. Het lijkt net alsof je in Italië of Griekenland rondloopt, maar ja, dit is dan Albanië. Was het september? Dit was al eind november, denk ik. Ja. Ja, in november zijn we in Griekenland binnengekomen en ja. Zoiets. Dit is ook nog Albanië, hè? Ja, het is de laatste foto van Albanië. Nou, en dan ga je dus Griekenland in. Nou, Griekenland is ook echt, zo mooi, zo rijk aan cultuur. Mensen zijn ook heel vriendelijk. Wij vonden het een duur land, Griekenland. Boodschappen toen is dat best prijzig. Griekse yoghurt bijvoorbeeld, kost daar €4 voor een liter. Als je geluk hebt, soms €5. Ja, dat vonden wij toch heel bijzonder. En wij zijn eigenlijk Griekenland, toen we daarin reden, toen hadden we van tevoren al een adres gezocht om mee te doen aan Workaway. Nou, Workaway is een platform, kun je voor aanmelden om als vrijwilliger mensen te helpen. En we hadden dus iemand gevonden in, volgende plaatje. Hadden we iemand gevonden in Marmari, op het schiereiland Mani, in Peloponnesos. En die vrouw die zocht dus iemand die kon helpen wat loodgietersklusjes, schilderen, maar vooral de tuin onderhouden. En daar hebben we dus een week gelogeerd, want dat is de formule. Je gaat dan een poosje bij zo iemand in huis, je krijgt dus logement. We hebben toen ook in een appartement geslapen. En ze moeten ook eten voor jou voorzien. Dus zij deed dan ook boodschappen en toen we daar waren was ik jarig. En toen heeft ze voor ons heel lekker gekookt. En natuurlijk champagne erbij, want uiteindelijk bleek zij een Parisienne te zijn die daar een huis had. Dat was helemaal geen Griek. Maar maakt niet uit, ze had hulp nodig. En dat was echt een mooie ervaring. Ja, dat is leuk. In hoe heet het? Leonidio hebben we Marcel en Wilma ontmoet. Een Nederlandse stel die op dezelfde camping stonden en via onze website ons een berichtje hebben gestuurd van hé, we staan op dezelfde camping, zullen we een keer een bakje doen? Nou, van dat bakje kwam er heel veel meer. Ja, want we hebben vervolgens samen ook nog oud en nieuw gevierd. Dat was precies op de jaarwisseling dat we daar waren. Ja. Dat was erg gezellig. En we hebben hen toevallig vorige week zijn ze ons komen opzoeken. Ja. Dus ja, dat is gezellig bij een vuurtje, een stoofpotje erbij en je zag de champagne was er ook bij, dus we hebben daar erg genoten van elkaar. Wij koken, als we buiten koken, dan doen we dat meestal met zo'n, wat ze noemen een Dutch oven. Het is gewoon een gietijzeren pan eigenlijk, maar ze noemen dat een Dutch oven. En we hebben dan een vuurtje en dan je kunt die pan dus ook in de vlammen zetten als je wil. Dus dan maken we meestal een soort van stoofpot en dan trekken die kruiden er heel goed in. En het heeft natuurlijk wel wat als je buiten bij het vuurtje kunt eten. Dit is René Konijnenberg, die is gids in Griekenland. Die begeleidt 4x4 reizen voor mensen met eigen auto, maar die kent de mooie plekjes. Die is echt een prachtige man ook. Hij zit vol verhalen, kan heel mooi uitweiden, spreekt een beetje Grieks. Het is leuk om met hem zo'n tocht te maken. En hij benaderde ons van vind je het leuk om even met ons of met mij contact te hebben en we hebben daar een avondje met hem en we hebben met hem ook een tochtje gemaakt naar dit Epidaurus. Ja, dat kun je het ook wel noemen. Theater. Een van de best bewaarde theaters werd ons verteld. Ja. Maar dat is het leuke van social media, hè? Want wij hebben best wel veel volgers op Facebook of op Instagram. En dan zien ze natuurlijk waar wij zijn.
En dan krijg je gewoon een berichtje van, hey, wij zien dat jullie daar zijn. Wij wonen, ja, soms wel 300 kilometer verder, maar dat is voor ons geen probleem natuurlijk. En dan nodigen ze je uit en dan, ja, dat zijn... Dus op die manier passen we ook onze reisplannen per dag aan. De reizen naar de horizon heb ik op mijn shirt staan. Dat is een shirt van Bluff trouwens, maar wij zeggen altijd we reizen naar de horizon. En dat betekent dus dat we eigenlijk de avond van tevoren pas bepalen waar we de volgende dag naartoe gaan. Of wat we gaan doen de volgende dag. Dit is ook een hele mooie plek, aan te bevelen als je in Griekenland bent. De Meteora-kloosters. Nou, die staan dus op krijtrotsen en het lijkt net alsof ze zweven. Het is echt super mooi om daar te zijn. Ja, nog wat pleintjes van Delphi. En de mooie kampeerplekjes die we vinden. Ja, daar ga je zo slapen. 'S Avonds een vuurtje bij de auto en de zonsondergang meemaken. En de volgende ochtend met de mist weer opstaan. Ja, geweldig. En dit soort uitzichten. Kanaal van Korinthe. Waardoor eigenlijk de Peloponnesos een eiland is geworden. Omdat er nu een waterweg tussen zit. Eigenlijk is de Peloponnesos een schiereiland. Jij weet altijd zoveel, ik snap dat niet hoor. Ik vergeet dat ook allemaal. We gingen toen naar Noord-Macedonië. Ja, daar heb je ook prachtige meren. En dit was in een soort van canyon of zo, hè, waar we toen met een bootje doorheen gingen en toen gingen we die ondergrondse meren bezoeken. Ja. Maar dit heb je ook. Prachtige meren met daartussen een bergrug waar je dan in de winter, dit was al januari, dus er lag wat sneeuw. En dan moet je door de sneeuw de pas over. Ja, we hadden ook om kunnen rijden, maar het was wel leuk om dit te doen. Nou ja, jij vindt dat vooral leuk. Dit is ook nog Macedonië, denk ik. Toen gingen we naar Skopje, de hoofdstad van Macedonië. We hebben nog nooit in ons leven zo'n lelijke stad gezien. Het is echt bizar. Ze hebben daar is een aardbeving geweest in de 60 jaar of zo, als ik me goed herinner. En daar hebben ze dus een project gehad, project 2014 noemt dat. En tussen 2010 en 2014 hebben ze allemaal nieuwe gebouwen weggezet. En van die protserige standbeelden. Dus ze zijn eigenlijk nog maar 10 jaar oud. Maar ze hebben het op zo'n manier gemaakt dat het oud lijkt. En op dit plaatje zie je Alexander de Grote. Want zij claimen dat hij van hen is, Alexander de Grote. En dan zie je ook die beelden rond die fontein. En dat is ook Alexander de Grote in allerlei stadia van zijn leven met zijn moeder. Maar dat zijn dus nieuwe beelden. Dit soort tegenstellingen krijg je dan. Rechts staat het gebouw van de oude communistische partij. Wat dus het hoofdgebouw was in de tijd van de communisten in Albanië. En links staat het gebouw van de nieuwe socialistische partij. Nou ja, je ziet hoe het verschil is. Nou ja, ook hele mooie dingen zie je in Macedonië. Deze man, zijn winkeltje kwamen binnen, die maakte houtsnijwerk. En die maakte ook houtsnijwerk voor kerken en kloosters en zo. Heeft dat van zijn vader en van zijn opa geleerd. En is dus nu degene die dit werk weer opgenomen heeft. Erg mooi werk maakt ze. Dat maakt hij. Een klooster aan het meer van Ohrid. Ja, dat is terug te Ah, ja. ja. Ik ben de naam even vergeten. Ja, die hadden we niet erbij geschreven. Ja, dat hadden we moeten doen. En toen kwamen we in Bulgarije. Nou, je ziet op het plaatje onze sloffen, de Nederlandse sloffen, en de beer. En die beer die reist met ons de hele wereld rond. En dat is Gert-Jan zijn beer. En die heeft hij gekregen toen hij 1 jaar oud was. Dus die beer, mag ik zeggen, is nu 66. Ja. En bij elke grensovergang, als het eerst is, maken we daar een foto van. Plovdiv werd ons aangeraden door Pieter, onze schoonzoon. Die heeft daar een poosje gewerkt. En die zei dat het zo'n mooie stad was. Nou, hij had gelijk. We hebben er erg een mooie tijd beleefd. Ja, heel mooi theater ook. Kun je daar, Grieks theater. Ja. dat verwacht je eigenlijk helemaal niet. Maar, oh ja, dit is dat huis van Lamartine.
een poëet. Een Franse poëet en Mitterrand schijnt het huis geopend te hebben. Ja, het museum. Of het museum geopend te hebben. Want die man heeft in 1800 geleefd. Dus. Wat ik mooi vond aan de stad is de verwevenheid van oud en nieuw. En hoe ze met respect voor het oude de nieuwe infrastructuur gebouwd hebben. Dat zie je op dit plaatje vrij mooi. Hier hebben we ook een paar dagen aan de Zwarte Zee gezeten. We waren ook nog nooit aan de Zwarte Zee geweest. Het is dan ook weer een mijlpaal die je bereikt. Daar sneeuwde het op het moment dat we aankwamen. Maar een paar dagen later waren we in Nessebar. Een soort van schiereilandje in de Zwarte Zee. Met hele mooie gebouwen en tientallen kerken met prachtige iconen. Ja, mooi om te zien. En toen gingen we naar Azië. Ja. Turkije. Dit is de route die we door Turkije hebben gedaan. We zijn half februari zijn we in Turkije binnengekomen en we wisten dat daar die aardbeving had plaatsgevonden. Hier zie je waar de aardbeving had plaatsgevonden. En we hebben geprobeerd om met respect voor het land en met respect voor dat aardbevingsgebied te reizen. Toch hebben we het niet helemaal kunnen vermijden om daar iets van te zien, maar daar komen we later nog over. We kwamen in het Europees deel van Turkije binnen met sneeuw. Het was echt winter. Sowieso was het niet echt lekker weer in Turkije. Hadden we ons heel iets anders bij voorgesteld. Ja, de Istanbul hebben we bezocht. Daar zijn we misschien wel 11 jaar geleden of zo met vrienden van ons, Petra en Willem, zijn we daar ook een week of zo geweest. Maar we wilden toch nog een keer met z'n tweeën een paar dingen bekijken. En ja, deze bijvoorbeeld Topkapi-paleis wat we bezocht hebben. We hebben heel veel gezien, maar we hebben deze er maar eens uitgelicht. Ja, dat is ook nog bij het Topkapi-paleis. Ja. Mooie kleurige stad met veel zoetigheid. Mooie markt. Ja, dus een overdekte markt, de bazaar. En natuurlijk moskeeën. Heel veel moskeeën. We hebben de Suleiman moskee toen bezocht, Soleimani moskee. En daar hebben we een hele interessante rondleiding gekregen van Farhoud, volgens mij. En die jongen werkte daar als vrijwilliger in die moskee en die heeft ons heel veel verteld over de islam. En die heeft ons van alle dingen verteld waar wij nog nooit van gehoord hadden. En toen we weggingen kregen we ook een Koran in het Nederlands mee. Dus wij kunnen nu ook de Koran lezen. Toch? Ik ben eraan begonnen. Zit in de auto, hè? Ik ben eraan begonnen, ja. Dit is Erce. We kwamen tegen in Macedonië, in Montenegro. Toen we daar onderweg waren en samen met 3 vrienden was hij onderweg in Montenegro, gewoon op reis, op vakantie. En toen zei hij van, ze vonden vooral onze auto mooi, van die jonge gasten die vinden dat zo'n auto altijd mooi. En hij zei van, als je ooit in Turkije bent, dan moet je me komen bezoeken. Ik zeg, dat is een deal. En dat hebben we gedaan, we hebben hem bezocht. En ja, wat bijzonder was aan Erce is, hij is architect, nog niet zo lang geleden afgestudeerd. Maar hij was heel erg kritisch over wat er in het aardbevingsgebied gebeurd is. En hij is er ook geweest, hij heeft er ook hulp verleend. Want in de tussentijd, sinds wij uit Montenegro kwamen, had die aardbeving plaatsgevonden. We hebben ook contact met hem gehad en hij is inderdaad naar het aardbevingsgebied afgereisd. Heeft daar geholpen met eerste hulp. Maar hij was heel kritisch over de bouwwijze van sowieso de Turkse architectuur. We hebben sowieso in Turkije heel vaak gesprekken gehad over die aardbeving en over Erdogan. Ja. Want het kan wel. Je moet een beetje uitkijken met wie je praat, maar dan merk je op een bepaald moment wel van, mensen staan er open voor en dan hoor je toch ook directe verhalen hoe zij het allemaal beleven. Heel interessant. Izmir, een andere stad die we daar gezien hebben. Een totaal andere stad dan Istanbul. Veel opener, vrijer lijkt het wel, een relaxte sfeer. We hebben lekker gegeten. Lekker visje. En een leuke markt. En wat ons opviel van ver
buiten, of ja, van veraf zagen we al dit beeld van Atatürk. Kemal Atatürk, ja. Ja. En wij zijn daar naartoe gereden. Het was even een zoektocht om daar te komen. Maar we hebben het gevonden en toen stonden we voor het hek. Ja, toen stapte Sonja uit. Sonja stapte uit en toen? En toen kwam er een Turkse man naar me toe. En hij zei van, willen jullie dit bezoeken? En ik zei, ja, eigenlijk wel. En hij zei, ja, kom maar, ik doe de poort wel open, kom met jullie auto naar binnen. Dus we mochten helemaal bijna tot aan dat beeld rijden. En dan ging hij ons een rondleiding geven. En ook verteld over Atatürk, want ja, Atatürk is het natuurlijk, hè. En toen we weggingen, want we zijn daar wel even geweest, toen zei ik van ja, ik ga jou betalen, want ja, we hebben dit kunnen bezoeken. Hij zei, nee, want wij mogen als ambtenaar geen geld aannemen. En ik zei, maar het is niet voor jou, het is gewoon voor je kinderen. Want daar hadden we het al over gehad, hè, want in zulke gesprekken, vooral in die landen, vragen ze altijd, heb je kinderen? En dan laten ze hun kinderen zien en dat is natuurlijk het mooie van telefoons ook, hè, dan kun je foto's laten zien en ja, dan... Trouwens, dus heeft hij het geld wel aangenomen. Het lijkt alsof het uit de rotsen gehouwen is, maar het is gewoon een betonconstructie. Ja, Efeze is ook zo'n plaats die heel veel mensen, als mensen Turkije bezoeken, dan heel veel mensen bezoeken Efeze. Prachtig. Met een heel mooie oude bibliotheek. Ja, mooi bewaard gebleven plekken. Het verrast ons sowieso van Turkije dat er zoveel historie is in het land. Dat hadden we ons eigenlijk niet gerealiseerd, dat het land eigenlijk een soort van draaipunt is geweest in de hele historie van de westerse en oosterse wereld. We zeggen wel, we zijn op weg naar de zijroute, maar Turkije is daarbij echt een spil in die hele geschiedenis geweest. En al van ver voor onze jaartelling zijn daar ook resten van beschikbaar. Nou ga je maar heel snel trouwens, je zit al gelijk in Oudedijs, in de lucht. We halen wat tijd in, het gaat een beetje traag. Nou ja, dit spreekt voor zich denk ik. Mijn eerste duo-vlucht met een paraglider. Als je ooit de gelegenheid hebt om dat te doen. Het is zo mooi. Dit is echt... Het lijkt heel spannend, want je staat op 1700 meter hoog en je kijkt over naar beneden, naar Öledeniz, naar die baai die je daar ook op de foto ziet. En je hangt aan zo'n parachute en je gaat lopen en je voelt die parachute pakt je op, samen met de begeleider dan, maar die pakt je op. En op het moment dat hij je oppakt, ben je vrij. Dan gaat het vanzelf. Ik mocht van hem ook nog even aan die dingen trekken, dus ik kon mezelf ook een beetje sturen. Vond ik wel heel spannend, maar ik was blij dat je weer landde op het strand. Ik vind er niks aan. Durf ik niet hoor. Er staat ook een filmpje op YouTube als je zegt van ik wil het nog eens meebeleven. Vlakbij Öledeniz ligt het stadje Kayaköy. Dat is ontruimd in de 30e jaren van de vorige eeuw, toen alle Grieken uit Turkije zijn verbannen. Het was voorheen een Griekse stad. Voor die tijd was dat ook leefden Grieken en Turken samen in dat gebied, maar al die Grieken zijn eruit gebonjourd. Deze was er ook in Kayaköy. We zijn er langzaam doorheen gelopen samen met hem. Dit is eigenlijk de stad. Dit is de stad, ja. En daar hebben we ook een ontmoet, een Rastafari. Dat huisje dat wordt niet meer echt bewoond, maar dat is nog wel in de originele staat. Dus hij kon heel veel uitleg geven over dat huisje en we hebben echt een hele poos met hem zitten praten. Die man sprak ook heel goed Engels. Ja. En dat is ook een verademing, dat je gewoon eens een normaal gesprek moet voeren. En niet altijd met je Google. Ja, dit lekker ontbijtje. was nog het ontbijt, ja. Dat gingen we pas om 11 uur nuttigen, maar dat is een Turks ontbijt, hè. Dat is echt, als je Turks ontbijt vraagt, dan krijg je allemaal van die bakjes en... Lekker hoor. Pamukkale, als je aankomt rijden dan denk je van, dit is sneeuw. Maar het is dus geen sneeuw, het zijn kalkafzettingen die in de loop van de eeuwen, de duizenden jaren zijn afgezet door de hete bronnen die boven zijn en het water loopt dan over de rotsen naar beneden en daar wordt die kalk afgezet. En dan krijg je dit soort
Beelden, ja. Bovenaan die rotsen ligt de stad Hierapolis, een oude Grieks-Romeinse stad. Prachtige stad, echt de moeite waard om, als je er bent, ook zeker die stad te bezoeken. Met mooie opgravingen en nou ja. En dus, de Italianen doen de opgraving Ja, daar, dat is want waar. het is oorspronkelijk Het is een Italiaanse stad. Ja. Heb ik nog onthouden. Morgen vroeg werden we wakker van het geruis van Ballonnen. opblazende luchtballonnen. Nou, daar zijn wat plaatjes van. Vet. Er is ook een filmpje van, maar dat gaan Op we nu niet YouTube. doen. Zie YouTube, ja. Dit is het ik ga wel heel zoutmeer. hard. Ja, nou ging het heel hard. Dit is Toesgölu. Dat is het zoutmeer. Alleen ja, omdat wij daar in het verkeerde seizoen waren, hebben we niet zoveel zout gezien, maar alleen maar water. Maar in de zomer droogt dat dus op en dan doen ze daar zout weer in. Wel een mooie plek. Mooie plek, een mooie zonsopkomst en zonsondergang. En dan weet je dat je echt op de zijderoute zit als je zo'n caravanserij tegenkomt. In de caravanserais werden de kamelen gestald op de reis naar het oosten. En konden de mensen zich verfrissen in de hammam. Kon er wat gegeten worden en nou ja, op naar de volgende trek van de reis naar het oosten. Het is ook een Dan zie je moskeetje de moskee. in het midden. Nou ja, Toen gingen we naar Hassan Dagi. Dat is een berg. Wat was nou? Dagi was berg, hè? nee, De berg van Hassan. En we zouden dus de berg beklimmen. Hadden we ons voorgenomen. Niet te het flauw. waaide heel Klimmen. erg. Ja. En we zochten een plekje in de luwte van iets. Maar het enige wat we konden vinden was dit hotel, dat gesloten was. Maar de eigenaar die liep wel buiten, die was nog een beetje aan het opruimen buiten. Toen lag er nog geen sneeuw toen we aankwamen. En dus wij hebben nou nog gevraagd, mogen we niet in de luwte van je hotel gaan staan? Want dat is, nou, dan wappert die tent niet zo. Als het dak omhoog zit, dan wappert die tent zo. En dat is toch een beetje spannend. Nou, dat mocht. En de volgende ochtend werden we zo wakker. Dus we hebben geen berg beklommen. Nee. Toen zijn we maar doorgereden naar Konya. Ja, prachtige stad. Ja, een schone proper, zeg maar, hè? Die stad. Hè? Ja. Vergeleken met Istanbul. Ook een belangrijke stad van de geestelijke Mevlana. Een van de grondleggers van de Soefi-stroming binnen de islam. En nou, zijn graf is hier ook. Dit is een graf, of zijn graftombe. En wij zijn daar, we zijn daar toen naar de dansende dervissen gaan kijken. Naar zo'n een optreden, ik weet niet hoe dat uitvoering. En daar hebben we nu een kort filmpje van, maar dan willen we niet meer praten. We willen jullie even meenemen in die wereld van de ronddraaiende dervish. De dervisdans is eigenlijk een soort van beleving van het geloof. Het is een soort van rituele geloofsbelevenis. Dus je ziet ook, als je van Konya ligt de 9000 jaar oude stad Çatalhöyük. En dat is een stad van 7400 voor Christus, dus bijna 10.000 jaar als ik het goed tel. Een Neolithische stad met, vooral dit beeld van die vrouw is dan heel beroemd. Daar wordt ook, langzamerhand wordt die stad steeds verder opgegraven. En het is dan zo bijzonder dat je door zo'n opgraving, door zo'n stad heen loopt en dat je realiseert dat 10.000 jaar lang al mensen
gelopen hebben. En dat jij daar onderdeel van bent. Dat heeft me altijd weer... Ik krijg nu weer kippenvel als ik eraan denk. Het is echt zo'n historisch besef krijg je daardoor. Ik heb nooit heel veel van geschiedenis gehouden, maar als je dan op zo'n plek loopt en je realiseert dat daar zo lang al een beschaving is, dat is toch wel mooi. En toen kwamen we in Cappadocië, een van de mooiste streken van Turkije, denk ik. Maar ja, we kwamen zo binnen in Cappadocië met sneeuw. Het is wel heel goed te zien dat beneden valt. Blijft van ons net Nou ja, dit kerkje lag dus ook in de sneeuw en we hebben daar toch nog wat van kunnen zien. Gelukkig klaarde het weer wel op na verloop van tijd. En konden we wel de mooie plekken ook zien in Cappadocië. Het enige was dat het bleef waaien. We hadden een ballonvlucht geboekt, maar het bleef maar waaien. En we hebben daar 9 dagen in de streek getrokken, gekeken, mooie dingen bekeken enzovoort. Waarvan hier een aantal beelden zijn. Maar we hebben geen ballonvlucht kunnen doen, helaas. Ja, dat moet wel goed. Ergens anders in de wereld. Ja. Dit is ook... Güzeljurt, dat is ook een oude stad ook in Cappadocië. met heel veel van die verontwoningen ook weer. Ja. Wandelingen hebben gedaan. Hele bijzondere vormen. Dit is de kameel. Zo wordt die genoemd. Waarom zou je die zo noemen? Ik heb geen idee. Ja, dit zijn ook van die rotsen waar mensen allerlei benamingen voor geven. Paddenstoelen zijn het toch? Dat is het. En het volgende filmpje is... Zo doen we niet veel plekken. But we can manage, nothing extraordinary. Willen jullie even mee laten genieten? Then we get in between the limestone rocks. The car waves from left to right, touches the rock cliffs. We hear scraping noises and realize the awning has touched the rock face. The track even gets narrower and the tread surface is very uneven. There is a sort of ditch in the middle where water can flow down the track. The sides of the track are sloped and the wheels struggle to have grip. Again, the awning scrapes the rock sides, and also the other side of Malediland, it touches the limestone surface. The track gets narrower and narrower, and I'm really scared to death. We continue hoping the track will improve, but our hope is in vain. The track gets worse. Turning back here is no option. Neither is reversing the car. We laten jullie verder kijken op YouTube. Het is goed afgelopen. Ook de schade is goed gerepareerd gelukkig, maar dat was wel even een uitdaging. Ja. En we zijn toen in Urgu, denk ik, hebben we Pinar bezocht. Pinar is die vrouw naast die man. Aan de rechter, ja. En Pinar is, die vrouw hebben wij ontmoet in 2019, toen we net vertrokken waren. En we hebben toen samen een cursus Spaans gevolgd in Salamanca. En zij wilde toen ook Spaans. En toen zei ze van, als je ooit in Turkije komt, dan moet je mij bezoeken. Oké, dus we hebben contact opgenomen en we zijn dus bij haar uitgenodigd. En hebben weer een mooi paar uren doorgebracht samen.
Zij hadden ook die ballonvlucht voor ons geboekt. Ja, want haar man werkt in de toeristische sector. Ja. Maar ja, helaas moest hij na 9 dagen ons geld teruggeven. Want dat is wel zo, hè? Als het Dit zijn ook doorgaat, nieuwe dan- vrienden. Dit zijn Gertje als een nieuwe vrienden. Dat was heel bijzonder, want je mag geen foto's maken hè, van soldaten. Dat is echt verboden. Ja, zij willen mij ons niet met mij, hè, want naar mij werd niet gekeken. Hè. Ik mocht wel de foto maken, maar verder telde het niet mee. En hij mocht op de foto met My Lady. Dus konden we Vonden de een auto foto vooral maken. heel cool. Dus, ja. Over koel gesproken. Koel Ja. water is ook een belangrijke levensbehoefte natuurlijk. We kunnen 45 liter water meenemen, wat voldoende is voor een aantal dagen. We hebben geen douche aan boord, dus dan heb je niet zo'n hoog waterverbruik. Maar ja, je moet afwassen, je wil je ze nu dan met een washandje in ieder geval afvlodderen. En je wil wat water drinken, dus... En veel van die bordjes zie je dus onderweg en dan kun je daar water tappen. En ook bij de moskee kun je meestal water krijgen. Dus dat is nooit een probleem om water te vinden. En je kunt je wassen. En je kunt je wassen, ja. Hier ook. Daar ook, Dit ook, ja, dat kun je ook wassen. Ja. ja. Toen wij in Turkije waren, toen begon de Ramadan. En dan zie je overal aan de kant van de weg zie je deze borden met welkom en de Ramadan. Er staat er een mooie spreuk bij. En dit is toch wel apart om dat mee te maken. Dit is de Sendere Bridge, Sendere Brug. Dat is een brug die in de Romeinse tijd is gebouwd. Als je goed kijkt zie je aan de rechterkant van de brug, of aan de overkant van de brug, zie je een pilaar staan. Er zijn 4 pilaren, oorspronkelijk op die brug. Maar er is er na verloop van tijd, en dat is na 3 jaar of zo, is er al een afgebroken. Omdat 2 broers hebben die brug gebouwd, 2 broers, machthebbers. En toen kregen ze ruzie en toen heeft de broer die gewonnen heeft de pilaar van de andere broer afgebroken. Dus daar staan er nog 3 pilaren. Dit was op bij het Valmeer. Meer van Val. Ja, daar hebben we met een bootje zijn we daar overgegaan of zo. Ja. En dan, ja, die foto is een heel mooi kerkje, maar vooral die amandelbloesem was zo prachtig. Dat is wel mooi van in die tijd reizen, hè? Die bloesems. We vertelden net van, we zijn langs het aardbevingsgebied gereden, want we wilden een aantal hoogtepunten zien. Nou, dit was een van de hoogtepunten die we wilden zien, Nemrut Dahi. Prachtige berg, een grafheuvel eigenlijk bovenop een berg van ruim 2100 meter hoog. Met hele mooie beelden die in de loop van tijd wel wat afgebrokkeld zijn. De hoofden zijn eraf en die staan ervoor. Dus daar wilden we graag naartoe. En toen moesten we langs de stad Malatya. En toen we Malatya binnenkwamen, toen stonden er allemaal van die UNHCR-tenten. Dus we dachten van, oh, hier zijn vast mensen opgevangen vanuit het aardbevingsgebied. Want dat lag toch redelijk dichtbij. En toen kwamen we in de stad en we hadden daar een hotelletje geboekt. En dit was waar ons hotel was. Ja. Dus dat was heel... Toen hebben we, dat hotel zijn we dus niet meer naartoe gegaan. Dat was al 2 maanden, ongeveer 2 maanden na de aardbeving. Dus je ziet nog dat er, dat gaat binnen een jaar niet gefixt zijn. Wat heeft hij beloofd, hè, Dogan? Aan de mensen dat hij binnen een jaar alles weer opgebouwd heeft. Ja. Dus weet je niet zo gek, hè, dat er veel gestemd wordt. Maar dat kan hij nooit waarmaken, bestaan. Maar ja, de flexibiliteit van de mensen, er was wel een markt opgebouwd en daar konden wij onze behoeften, onze groente kopen, onze levensbehoeften kopen, wou ik zeggen. Ja, het leven gaat gewoon echt door, hè. Zo En werkt dat nou eenmaal. de bakkers waren ook druk bezig. Trouwens, in de muur zie je allerlei scheuren nog zitten. Dit was aan de rand van het aardbevingsgebied. En door gingen we, oostelijk Turkije, met hier de Ishak Pasha, een mooi paleis, kasteel, in het oosten. Een soort caravanserrario ook, hè. Ja, zoiets, ja. Daar hebben we een hele mooie wandeling gemaakt, een hele lange wandeling. Heel heftig, want er was geen pad, dat is zo leuk daar, ze hebben daar gewoon geen paden. Dus je moet zelf je weg zien te vinden naar de top. Maar we hebben de top bereikt. 12 kilometer was het volgens mij. We zijn echt heel lang bezig. Maar dan kom je boven en dan heb je dus het uitzicht op de Araratberg. En in het Turks heet die Agri Dahi. Ja.
Dit is de stad Ani, een oude Armeense stad op het grondgebied van Turkije. De stad van de 1000 kerken wordt die ook wel genoemd. En als je hier langs dit kerkje aan de linkerkant kijkt, dan zie je een vallei. En achter die vallei is het Armenië. Dus het ligt echt op de grens van Turkije en Armenië. De stad Erzurum, waar we moesten zijn voor een auto-onderhoudsbeurt. Maar ja, hier zie je ook hoe mooi zo'n stad is opgebouwd. Het oude gedeelte hier aan de voorkant, we staan hier op een kasteel in het midden van de stad. Daaromheen de oude stad en daaromheen de nieuwe stad met heel veel flatgebouwen. Die je overigens in diezelfde stijl overal in Turkije ziet. En dat is ook de stijl van de gebouwen in het aardbevingsgebied. Ja, als je dan met zoveel lagen boven elkaar woont, dan, en het is niet goed gebouwd, dan gaat het niet. Dit was het Soumera-klooster en dit is dus in de rotsen. Echt, ja, heel bijzonder om te bezoeken en daar zijn ook nog heel veel fresco's aanwezig. Dus dat vonden we wel de moeite om jullie dat even te laten zien. Dus het is niet echt een klooster waar heel veel toeristen naartoe gaan. Ja, en dan kom je in Georgië. En dan moet je de grens over en dan, je rijdt kilometers lang langs allemaal vrachtwagens die daar staan te wachten om de grens over te gaan. Het is echt kilometers. Ik heb nu een paar 100 meter, want dit is het filmpje van de grens zelf. Maar ja, hier moesten wij doorheen wurmen met onze auto. Hier werd Sonja gevraagd om de auto te verlaten. En ik moest dus alleen in mijn eentje de grens over en ik in mijn eentje alleen. En ook in er eentje. Ja, dat vind ik niks, hè. Maar het ging goed, hè? Ja. Ja, mag alleen maar de chauffeur mag de grens over met de auto en alle passagiers moeten eruit en die moeten dan langs de andere weg. Als ook in Armenië trouwens. Ja. Ja, toen kwamen we in Batumi, dat is een kuststad in Georgië, dat is echt een hele propere stad. Daar heb je een hele mooie boulevard waar je kunt langs wandelen met kunstwerken aan de kant. Mooie kerken ook. En het volgende plaatje of filmpje denk ik. Dit zijn de beelden van... standbeeld van Ani en Nino. Daar heb ik een filmpje van. Ze bewegen inderdaad. Dit is echt helemaal goed. Ja, ze verstrengen in elkaar. Nou, Georgië was voor ons ook verrassend, omdat we hebben echt nog nooit zoveel varkens op de weg gezien. En we kwamen natuurlijk uit Turkije, nou daar zie je echt nooit een varken. En dan komen we dan in Georgië en die beesten die lopen daar gewoon op straat, hè. Koeien, alles hè. Schapen, geiten, maar ook varkens. Dus dat vonden wij toch wel... En die krijg je ook op bezoek, dat was ook een overnachtingsplek. Op weg naar Oezguli. Oezguli is een stad heel hoog in de bergen. En we dachten een rondje te kunnen maken, dat lukte niet in dit seizoen, omdat het gewoon nog te veel besneeuwd was. Maar de stad zelf de gebouwen zijn heel speciaal, omdat zo'n beetje elke boerderij heeft zijn eigen soort van verdedigingstoren daarnaast staan. Ja. Oude overblijfselen uit de Sovjet-tijd, zowel op de weg als naast de weg. Ja, even de was doen heet dit. 's Ochtends doe je dan de was in de ton, even wat water erin scheppen en waspoeder erbij. Dan gaat hij op de auto, dan schudt hij de hele dag. En dan aan het eind van de dag kun je hem in een andere keertje weer even uitspoelen en dan kun je hem zo op deze manier drogen. En dan moet je dus ook wat de tijd nemen om je was te laten drogen. Dus dan hebben we gestaan en toen kregen we bezoek van... Deze twee mannen, ik weet niet meer, Nino. Nee. Pavo of zo. Ja, maakt niet uit. We hebben zoveel mensen ontmoet. Die nodigden ons uit om een drankje met hen te doen. Dus kregen we chacha te drinken. Een soepsel van, of een destillaat van de most van de wijn. Ik kan je zeggen, best heftig. Ik zal maar niet vertellen hoe jij eruit kwam. Dat willen mensen niet weten. Ik heb het nog nooit zo gezien, hè? Laten zien. Hier moet je even opletten. Oh ja, die heb ik gezien. Ja? Ja, die
filmen. We waren op weg naar een waterval. Ja, dat was wel even schrikken. Dat was even schrikken, ja. Ik was maar aan het filmen met mijn telefoon en hij viel dus de telefoon aan. Gelukkig geen kans. Ja, Georgië is ook het land van kerken en kloosters, hè? Net als Armenië. Als je heel veel kerken en kloosters wil zien, moet je naar die landen gaan. Even een beetje Ja. doorheen lopen. Dit was heel bijzonder, in de kathedraal van Kutashi. Daar was een bruiloft. En ja, wij waren toevallig in die kathedraal, dus we hebben die ceremonie helemaal kunnen meemaken. Ja, we hebben daar ook volgens mij ook een filmpje van op Ja, YouTube, dat of kan niet? op de website. Ja, oké. Heel mooi. Kathedraal. Dit is de kathedraal. En weer een andere kerk. En je ziet ook heel veel van dat houtsnijwerk en zo in die kathedraal. En fresco's natuurlijk. Ja, en Georgië is het land van de wijnen, hè, de lekkere wijnen. En daar hebben ze lekkere wijnen. En we zijn in Baja geweest, dat is een wijnboerderij gerund door een jonge vrouw. Daar kwamen we via een oud collega van mij heeft die tip gegeven. En daar hebben we dus een proeverij gekregen met hele lekkere hapjes erbij. Kalis of zo heten die hapjes. En ja, we hebben daar de hele avond, we zouden eigenlijk even op bezoek gaan, maar we zijn er uiteindelijk gebleven. We hebben daar ook geslapen, want we konden ook niet meer rijden. En we hebben met een Pools echtpaar hebben we de avond doorgebracht. En die vrouw rechts is Baja, is dus de eigenares van die wijnboerderij. Ja, het was echt, we hebben een paar flesjes gekocht toen we weg Heel gingen. gezellig. Hm? Ja, het was heel gezellig. Dat was heel gezellig. En je ziet daar echt van tot aan de horizon zie je wijnvelden. Het is echt enorm hoeveel wijn dat er daar geproduceerd wordt. Maar nou, dit was een kleinere wijnboerderij. Dus we hebben een tweede kleine wijnboerderij Ja. bezocht. Deze was heel bijzonder, Sophos Winery, want dat is die eigenaar komt uit Breda, Ivo. En die is verliefd geworden op een Georgische vrouw. Toen hij ergens op vakantie was, ergens op een strand of zo vertelde hij. En die is heeft een bedrijf verkocht en die is naar Georgië getrokken. En die zijn daar samen een wijnboerderij begonnen. En die wijnen zijn heel erg lekker. En ze zijn in Nederland te verkrijgen via een importeur. Dus mocht je interesse hebben, ik kan het heel erg aanbevelen. Op onze website staat een adres. Dus als je de blog van Georgië zoekt, dan kun je het adres vinden. Khachapuri, Khachapuri brood, ja, met kaas. Erg lekker. typisch Georgisch gerecht. En dit zijn Ook Philippe goed gezelschap. en Roxanne, een Vlaams overlandstel, die in 7 maanden vanuit België naar Mongolië, via Georgië, naar Mongolië, via China, via Iran, naar Saudi-Arabië en weer terug naar huis gaan. In 7 maanden. Die rijden echt in sneltreinvaart. Ja, hij is vrachtwagenchauffeur en het is een hobby, zegt hij. En hij heeft het altijd over zijn madame. En ik breng mijn madame overal naartoe. Want zij zoekt alle mooie plekken uit en hij rijdt het gaat echt zo. Hij rijdt daar naartoe en zij gaat dan naar een of ander klooster en hij gaat niet mee in dat klooster, want dat interesseert hem niet. Heel apart stijl. Maar zo zijn we zoveel af met hen. Ja. Dit is het brood, hè. Dus Ja. als het daar maakt, heeft zo'n vorm. Dit zijn Chiara en Louis die we ontmoeten in het Vaslovani National Park. Een mooi natuurpark in Georgië. En zij is Italiaans en hij is Brits. En dit is Andrew en Paul die we daar ook ontmoeten. Hebben we s'avonds lekker samen mee gegeten. En de volgende ochtend, oh dit is trouwens, hoe heet die man? Daci? Daci, ja. Van een camping die we ontmoet hebben. Nou, dit is het Vaslovani National Park. Prachtig park met een hele hoogvlakte. En je duikt op een gegeven moment de vallei in. En ja, echt hele mooie weggetjes. En we zijn er met prachtig weer aangekomen. En de volgende dag regende het pijpenstelen. Toen hadden we afgesproken dat we met z'n vieren terug zouden rijden vanaf de camping waar we stonden. Dat was maar goed ook, want die kleine Nissan die voorop reed, die kon deze helling niet opgereden krijgen. Komen. En toen heb ik hem gered met een beetje
Maar je kunt dit We laten filmpje... dit filmpje laat ik vanaf verder niet meer zien. Dat gaat de tijd kosten, denk ik. Dus laat het maar even doorgaan. Maar hij kon er niet op. En ik... Nou goed, ik laat nog even zien hoe ik erop gestruggeld ben. Hij gaat van het vragen een half uurtje af, hè? Vol. Okay, reach them up. So maybe you were trying with Yeah, wait up there. first of all, Oh, yes. our tires are complete. Oh, yes, I will wait. Even melden. Klippen. Het was echt ja, struggle om boven te komen. Ja, het is goed met het filmpje. Volgende. Ja. En zo komen we dan in Armenië. Dat is ons laatste land waar we voorlopig geweest zijn. Ook het land van kerken en kloosters. Onverwachte gezelligheid. We kwamen Loes en Ilse tegen bij de grens. En die kwamen we hier weer tegen. Een Nederlands stel die op weg zijn naar Mongolië. Ja, dan zijn er zoveel plekken waar je kunt staan om te slapen, komen ze net bij ons staan. Maar dat was heel gezellig. Samen gekookt op het vuurtje en ze hadden ook de nodige wijnvoorraad bij zich. Prachtige kerken en kloosters, ook daar weer in diverse staten van ontbinding, zeiden we net al. Maar, Ja. het is ook al heel oud, het christendom in Armenië. Dit is het stadje, hoe heet het? Dilijan. Dilijan. Of Dilijan, ja. Ja. En het klooster van, wat in het Vanmeer, Het Sevan klooster. Ja, het is een beetje om een indruk te krijgen van, dit is echt Armenië, hè? Dat zie je overal zijn kerken en Dit soort kloosters. grafstenen van 1000 jaar oud, die op sommige graafplaatsen. Ja. Mooi om te zien. Adam en Eva. Ja. Ik ga even snel hoor. En hier krijg je bordjes van de Silk Road, de zijderoute. En dus ook weer caravanserais. Iets soberder dan de Turkse caravanserais, maar echt een overnachtingsplek voor de karavanen met een stal voor de kamelen en voor de mensen op te slapen. De eerste overwinning. Je hoort alleen maar vogels, hè? Oh. 160 meter lang was die en 63 meter hoog. Ik heb het niet zo op hangbruggen, hoor. Maar ja, we moesten, en dan ging je dus naar een oude stad. En die brug is gebouwd door die mensen zelf, zonder allerlei, we hebben het vandaag nog gelezen, zonder mechanische hulp. Ja, heel erg bijzonder. En het is dan die oude stad, daarvoor laat ik dus die brug op, om dit te zien. Ik zeg wel eens, we kunnen het ook opzoeken, hè, Oude op stenen. internet, die foto's. Allemaal oude stenen eigenlijk. Ja, allemaal oude stenen. En Armenië is het land van de Lada's. Overal zie je Lada's. En andere oude Russische voertuigen. Ja, worden allemaal nog gebruikt, hè? Dat is echt ongelooflijk. Je ziet daar trouwens ook heel veel Nederlandse busjes, waar nog de reclame op staat van de Nederlandse maatschappij. Maar ja, dat wordt En als de Lada niet meer gebruikt wordt, dan wordt hij als omheining. erfafscheiding gebruikt. Ja, duurzaamheid. Nou, hier hebben we nog een keer die meiden. meiden. Met hun vriendinnen. En een Duitse stel die we ontmoet hebben. Ja, die komen we dan tegen ook met de Land Rover. Ja, dan moet je stoppen. Kan niet anders. Dit is bij de camping 3GS waar onze auto staat. En daar hebben we gezellig eten Ja, gehad. jij had lekker gekookt toen voor iedereen. Ja. De grens met Iran. En ook daar lekkere wijn. Ja, in Armenië hebben ze ook lekkere wijn, hoor. Kijk maar wat de spreuk is. Daar hebben we ook echt een hele lekkere wijnproeverij gehad met super lekkere hapjes erbij. Ja. Af en toe verwennen we onszelf, hè. Het is niet altijd armoe, hè. Het is ook... Wat, Ik zie alleen maar eten en drinken. dit is het klooster van Khor Virab met op de achtergrond in de wolken aan de rechterkant de Mount Ararat weer. Het is
Ararat is echt een beetje het symbool van Armenië. Hier zie je hem bij de zonsopkomst. De dubbele Ararat, de grote en de kleine Ararat. Armenië is heel trots op die berg, terwijl die in Turkije ligt. We kamperen hier op deze plek waar de foto gemaakt is. En s'avonds horen we de oproep van de muezzin aan de andere kant van de grens. Dus uit Turkije. Dat is heel bijzonder. Ja, en dat is het plan. Wat zijn onze plannen voor het komende jaar? Nou, we zitten nu in... pointer? Ja. We zitten nu in Armenië, dus daar staat onze auto. We gaan terug naar Georgië omdat we daar de grens over moeten. Dan willen we naar Turkije, daar pakken we de boot naar Israël. Dan gaan we Israël bezoeken. Vervolgens naar Jordanië, vervolgens de rest van het Arabisch Schiereiland. Nou, ik denk dat we daar wel een jaartje kunnen doorbrengen. En ja, het Arabisch Schiereiland wil ik graag zelf ook bezoeken, omdat ik daar in mijn praktijkjaar nog geweest ben. En het nu open is voor toerisme. Dus ja, ik wil nog wel eens zien hoe dat land nu zich ontwikkeld heeft in die afgelopen 40 jaar. Maar je wil ook kijken of het paleis er nog staat waar je aan meedoet. Nou, als je je afvraagt hoe heeft Maledi zich gehouden. Nou ja, zo nu en dan was het nodig om even mijn handen uit de mouwen te steken. Dit was het koelsysteem wat onderhoud nodig had, waar iets bij, of ja, verwisseld moest worden. De Visco fan en de U-joints. Nou ja, voor de techneuten is dit misschien leuk. Het A-frame, dat is het frame wat ervoor zorgt dat de achteras op zijn plek blijft. Die was op een gegeven moment bij nummer 4, het linkse onderdeeltje daar. Dit deel was helemaal losgeroest van het chassis. En dat moest er weer aangemaakt worden, dus toen hebben we wat laswerk laten doen. Montenegro was het gemaakt, maar dat was een beetje de prutwerk. Dus we hebben dat nog opnieuw laten doen, dat we het erin laten zetten en nu ziet het er goed uit. Al een paar jaar nog. Ja, ik ga maar even. In Turkije kreeg ik last van wat ze bij lente, of ja, nou, de meeste auto's kunnen daar last van krijgen, de death wobble, dat je sturen is heel erg gaat trillen. En bij dit geval was het panhardstang waar de rubbers van versleten waren. Dus goed, kijk naar dit plaatje, dan zie je de cracks in de rubber zitten. Die moest vervangen worden. Er is een hele nieuwe ingegaan. Ze hadden de rubbers niet, dus toen hebben ze maar een hele nieuwe stang erin gezet. Ja. Dat kan dan gewoon, hè. Oh. Hier, dit is de vacuümpomp die vervangen moest worden. Dit was in Erzurum. En nou ja, je krijgt altijd vriendelijke hulp. Overal is hulp te vinden. Dat is eigenlijk wat ik hiermee wil vertellen is. Ondanks het feit dat het soms moeilijk lijkt om bepaalde problemen op te lossen. Er is altijd wel een oplossing. Nou ja, dankjewel. Dit was het. Zijn er vragen of opmerkingen of aanvullingen wellicht? Hoe hou je je APK geldig? Niet meer? We zijn er buiten Europa. We hebben de auto geschorst, dus we zijn nu buiten Europa, dus konden we de auto schorsen. En ja, op die manier, we houden hem veilig door voldoende onderhoud te plegen. Maar APK kan niet meer. Dus hij zal de komende jaren niet meer op Europees grondgebied komen. En als we eenmaal in Europa zijn, dan kijken we wel verder. Ja. Verzekering, is dat makkelijk te regelen aan de grenzen naar Georgië en Armenië? Kan online. Ik heb op de website bij de blogs, nog bij de grensovergangen heb ik een linkje gezet van hoe je dat online doet. Je kunt gewoon online een verzekering afsluiten voor een bepaalde periode, voor de periode dat je daar bent.
Want de normale WA-verzekering dekt Georgië en Armenië niet. Nee, Ja. Turkije. Ja, Turkije wel. Turkije wel, maar Georgië en Armenië niet meer. Ja. Hoe was het om in het koude seizoen te reizen daar? We hadden de ervaring van in de koude reizen, omdat we vorig jaar zijn we naar de Noordkaap geweest, ook in de winter. Dus we hadden ons voorbereid door in ieder geval die reis te maken en onze equipment bij ons te hebben. We hebben inderdaad veel onze winterkleren ook moeten gebruiken en onze kachel aangehad. Nou ja, als je voorbereid bent, dan kan het goed. Dat is het antwoord, denk ik. Volgend jaar hebben we die winterkleding niet meer nodig in die landen. Niet, nee. Wanneer gaan jullie Saudi-Arabië? Waarschijnlijk oktober, november misschien. Ja, dus we proberen wel in het winterseizoen door de woestijn te trekken. Dat het niet al te heet is, maar ja. En toen jullie door Turkije reden, hebben jullie dat oorlogsgebied meegemaakt? Dus dat was hartstikke heftig, en dan heb je daar nog met mensen wat contact gehad. Het aardbevingsgebied. Ja. Ja. We hebben best wel goede gesprekken gehad hierover. En ook daar in het aardbevingsgebied zelfs met een restauranteigenaar die ook vertelde dat waar wij geweest was Malatya. Dat was dan een stad die minder getroffen was. Maar hij vertelde ook van de andere steden dat dat echt een grote puinhoop was. Dat hij daar ook vrienden en familie verloren was. Het is echt heel heftig voor de mensen. we zijn ergens in Turkije, gingen we ergens lunchen en er zaten heel veel mensen op het terras. Dus wij zeiden van, zo, het is lekker druk. En die ober die kwam naar ons toe, sprak heel goed Engels, die studeerde ook Engels, dus die sprak echt goed Engels. En ik zei ook van, wat fijn dat er zoveel mensen zijn hier. Ja. En toen zei hij, nou ja, zegt hij, het is allemaal familie van mij die uit het aardbevingsgebied komen. En die komen hier bij ons wonen, want die hebben niks meer. En er waren 30 mensen. En hij zei ook van, in hun huis, het was niet eens zo'n groot huis. Hij zei, we hebben er 1 kamer vrijgemaakt om alle mannen te laten slapen, 1 kamer om alle vrouwen te laten slapen. En de kans is groot dat ze hier volgend jaar nog zijn. En dat is heftig hoor, als je dat kunt. Dat is echt. Zulke gesprekken, die doen je wat, hè. Dan denk je van, ja, je ziet het ook op tv natuurlijk, maar het is zo anders als je met iemand praat. En we hebben dan die mensen ook ontmoet, of we hebben daar ook een praatje mee gemaakt. Ja, die hebben niks meer. Nee, niks meer. Geen huis, geen geld, geen werk. En dan komen ze daar. En zo gastvrij zijn, dat doen ze gewoon voor familie. Ik dacht, dan stel je voor zich dat je dat hier meemaakt en je hebt een jaar je tante bezoek of zo. Ja, dat is een goeie. Nog meer vragen? Reis er ook, kom je vaker mensen die alleen reizen tegen? Op de motor, ja. Ja. Met name in Armenië hebben we een aantal motorrijders ontmoet die alleen reizen, ja. Vaak toch koppels, hè? Ja. Vaak. Ja, jonge gezinnen. Of jonge gezinnen, ja. En het zijn 2 leeftijdsgroepen die reizen, hè. Of de jonge mensen tussen de 25 en de 40 zo'n beetje. Of onze leeftijd 60-plussers die hun gezin al achter zich hebben, of tenminste die klus al geklaard hebben. Ja. En genieten jullie nu weer van alle luxe en wil die je om je heen hebt? Of heb je zoiets van, doe maar weer terug naar... we blijven nog wel even hoor, maar het is heel raar als je terugkomt. We merken nu, we zijn in 2019 al vertrokken en in het begin was het Europa. Het is ook anders als je terugkomt, maar nu hebben we vooral die laatste maanden, hebben we Turkije, Georgië en Armenië gehad. En ja, mensen zeggen wel, ja, dat is arm. Ja, maar wat is armoede? Hè? Dat is ook heel relatief. En nu komen we terug en ik moest echt heel erg wennen de eerste dagen. Sowieso om boodschappen te doen. Dan sta je in die supermarkt hier en dan wil je alleen maar mayonaise vinden en dan sta je voor zo'n rek en dan heb je al die potten, al die merk. En in zo'n land ben je blij dat je een tube mayonaise kunt kopen. En dan denk ik, het is ook eigenlijk een beetje te gek, hè. Ook al die groenten. Ik moet wel zeggen, in die landen kun je alleen maar aubergine, courgette, wortel, tomaat en ui. Dan heb je het ongeveer gehad. Dus na al die tijd, die groenten, die hebben we dus ook nu nog niet gegeten, sinds we in Nederland zijn. Of we acute medische zorg nodig hebben. We hebben een uitgebreide verbandkoffer bij ons.
Ja. Oh, dan kom je heel eind. Ja, weet je, we hebben onze spot waarmee we eventueel hulpdiensten kunnen oproepen. En de belofte is dat het dan binnen afzienbare tijd ook is. Een kwartier? Nee, het is geen Nederland, Tom. Nee, maar weet je, ja, overal zijn dokters, hè? ja. Die mensen worden daar ook ziek, hè? Die komen ook niet naar Nederland vliegen, hè? Voor hulp. Nou, sommigen wel hoor. Ja, nou, ja. Maar in de hele wereld is er medische zorg. Alleen het is andere medische zorg dan we hier hebben. En we zijn gelukkig alle twee goed gezond. We hopen dat ook te blijven. Maar dat weet je nooit. Maar wij denken daar eigenlijk niet aan. Nou ja, Nou. in zoverre dat we ons wel proberen te wapenen tegen ziekte Ja. door altijd of flessen water te drinken of nou ja, goed gefilterd water. Gezond eten. Gezond eten. We eten geen vlees ja, Sonja is vegetarisch. Ik eet ook geen vlees. Als we samen eten en in een restaurant wil ik wel een stukje vlees nemen. We hebben onszelf niet extra laten onderzoeken. We hebben wel alle vaccinaties laten doen die nodig waren of die je als reisvaccinatie ook nodig hebt. Nee, maar we weten dat we gezond zijn. Hoe wij reizen is met het vertrouwen dat het goed gaat. Toen we startten in 2019, toen zeiden we van we gaan 10 jaar reizen. En nou ja, jij vraagt het nu, we zeggen nog steeds dat we 10 jaar gaan reizen nog. Dus zolang we kunnen, zolang onze auto het uithoudt, zolang wij het uithouden en zolang de situatie ook veilig is, blijven we reizen. Ja. Ja, de gezondheid is het allerbelangrijkste. En ook de gezondheid van onze kinderen en ons kleinkind. Hoe lang rijden jullie op een dag? Oh ja, dat is wisselend hoor. We hebben een maximum van 250, 300 kilometer. Meestal rijden we een uur of 5 op een dag. We nemen tussen de middag altijd onze rust. We zetten onze tent op en dan bakken we een eitje, maken we een kopje koffie en we nemen echt de tijd om te lunchen. Dus 's ochtends 2 uur, 's middags 2 uur. En dan nog een beetje meer misschien, nou ja, een uur of 5, zoiets zal het zijn. Ja. Meestal zoeken we rond, ja nu is het lang licht natuurlijk, maar normaal is het zo rond 4:30 zoeken we een plek om te overnachten. Zodat we nog even tijd hebben om te relaxen, niet gelijk moeten koken. Dus we reizen heel langzaam eigenlijk. Ja. Oké, ik zag daar nog 1 hand en dan is het klaar. Dan is het echt. Ja, mag ik de laatste? Ja. Jullie gaan nog heel veel jaren, 10 jaar reizen. Ja. Ga er vanuit dat deze auto ook al die tijd meegaat? Ja. Dat hopen we wel, ja. Dat hopen we wel. Ja, nou ja, ik denk dat dat kan. Met het nodige onderhoud. Zoals in de laatste slides ook zichtbaar was. Ik denk dat het kan. Maar ja, we gaan het zien. Ja. Er staat nu 543.000 kilometer op de teller. Hoppa. Maar zo'n Land Rover kan 1 miljoen, dus we kunnen nog heel hard rijden. Ja. Oké.